Het personeel van de EBS was vandaag in beraad. Met uitzondering van de opwekkingscentrale en de storingsdienst is het werk op alle afdelingen neergelegd. De actie is het gevolg van de vastgelopen bespreking tussen de bond bij de EBS en president Boutersen gisteren. De president heeft namelijk weer aangegeven dat het principeakkoord onder de huidige omstandigheden niet kan worden uitgevoerd. Het personeel pikt dit niet en ging vanmorgen spontaan in actie. De bond zal nu in contact treden met EBS-directeur Rabin Parmisser. De uitkomst van dat gesprek zal bepalend zijn voor eventuele aanpassingen van het actiemodel. Volgens bondsvoorzitter Steve Geerlings is het personeel wel bereid om de loonsverhoging van 500 SRD naar volgend jaar te brengen. Ik heb dat voorgelegd vanmorgen aan de werknemers. We hebben besloten dat de werknemers hebben dat niet aangenomen, omdat de overige staatsbedrijven het wel hebben gehad. Vandaar dat we nu helemaal in beraad zijn. Hoe lang zal u in beraad zijn? Momenteel is de storingsdienst die rijdt eruit bij brand en een aanrijding. Ook de districten. En we kijken vandaag. Ik heb de directeur al opgebeld wat de standpunt is van de werknemers. En we wachten daarop. Geerlings zegt dat het niet eerlijk is dat andere staatsbedrijven wel een verhoging krijgen en de EBS niet. Het is recht voor één en recht voor allen. En daarom komt het personeel op, geeft de bondsvoorzitter aan. We hebben de afgelopen jaren hebben de werknemers hier ingeleverd. Misschien weet u dat niet. De werknemers hebben de energievoorziening gegarandeerd uit onze pensioengelden. 210 miljoen. We hebben hier de samenleving, door zonder werkkleding hebben ze niet, hebben we de garantie gegeven voor de energievoorziening. Wat wij vragen is dat die 500 zijn bereid dat te pakken voor volgend jaar. Maar wij willen die TWK op basis daarvan, dat willen de werknemers hebben. Je moet rekenen, meneer Duque, de mensen moeten schuldingen kopen. We moeten inschrijfgeld betalen dat er niet was. Het is niet gekomen. We moesten alleen vandaag al moesten we een aantal duizenden SAD geven aan de werknemers. Dat ze hun kinderen konden inschrijven vandaag. Ze moeten ons weer betalen. Dus ik ben blij dat u hier bent en dat u het mee kan nemen. Dat we bereid zijn die 500 SRD voor volgend jaar dat we krijgen. Maar op basis wat er in de principeakkoord staat, kinderbijslag, studietoelag en de TWK, dat willen we wel hebben. Aldus de voorzitter van de werknemersbond bij de EBS, Steve Geerlings. Het personeel van het energiebedrijf was vandaag in actie.